Wat de hel? Viva poep! Poep, poep, viva poep! Poep, poep, viva poep! Poep, poep, viva poep! En nou, Sylvia? Wat maak je en waar krijg je die t-shirt? Sarah, jy toch hier gedink ik ga op jouw belangrijke dag aan werk aan die bank vast achter mijn vriend Dora staan nie. Bedoel je? Ja, Dordrecht vriend Dora. Jouw vriendin is ambtelijk een poepmember. En dat is precies waar ik mijn kruis ga maken vandaag. Langs poep met jouw foto op. Weet je, soms maak je mij klaar. En ik mis van de tijd. Je geeft mij kopzeer. Je geeft mij stress. Je geeft mij depressie. Maar dat stel je diep in mijn hart kan krijgen. Ach, dank je, mijn vriendin, man. Dank je voor wat? Dat je vandaag dat gaan doen. Achter mij staan en joh, kruis langs je poep maken. Ah, vriend Dora, dat is maar niks, man. Zo meer dan heel week geleden dank, nee. Die dorp van ons het wel zo baie leiers gehad. Councilors en burgemeesters. Maar hulle focuspunt en plan van actie was door heel tijd verkeerd, man. Wie vriendin, maar nou gaan je diep. Nee, man, Sari. Hulle is heel tijd blij remind, ons moet stemmen om die land te change. Je wat voor daarmee? Alles aan meer fout, Sari. Hoe kan jij mensen in het dorp drukken om te stemmen voor een land, nee? Om een land te change, maar je nog eens een gemeenschap gechange, ja? Alles begint met aan die gemeenschap. Want kijk, gemeenschappen maken een dorp of een stad. En dan maakt dorpen en steden nou een land. Zo daar is nog klomp werk wat die gemeenschappen moeten doen voor is die land kan denken. En daar is die bigger picture. Zo was je right? Ja, kom vraag je. Nee, vraag me net. Aan die wat je hier staat aan kwijt raakt. Nou, wat is fout dan met het verkeerd wat ik zei? Dat is wat mijn waarheid. Die waarheid is en jij is recht. Rechter Sari, Willem, zou je vandaag ook dat doen? Nee man, wat zal je zo slecht voor niks? Ik bedoel, die lelijk mijn vriendin. Ik is net een beetje gerukt door die diep waarheid wat je vandaag hier ontbloot. Nou, mijn Tommy, dat is precies hoe ik besef het. Jij is die beste kandidaat om onze dorp zijn counselor te wezen. Want jouw focuspunt was nog recht van die begin af. Die dorp en onze gemeenschap. En dat is precies wat ons gaan doen, Sylvia. Yes. Ons gaan klein beginnen. Je gaat ons goed dingen doen. Ja. Zodat we ons die land zelf rechtelijk. Yes. Je weet precies wat die gezegde zei. Wat ze gezegd? Die plek wat je met Rome gebouwd is in de dagje. Wat ze goed? Die plek met die Rome, wat die gebouwd was. Hij met Tommy, jij bedoel die gezegde wat ze... Rome is in één dag gebouwd. Nie. En dat is precies wat ons gaan doen. Yes. Ons gaan change brengen. Voor die verwachting van men. Yes. En vandaag is die dag wat geschiedenis gemerkt wordt. Yes. Wat ons onze merk gaan maken. En dat is precies die merk wat Zuid-Afrikaners gaan onthouden. Voor jaren wat komt. Amandla! Awel toe! Viva Drol! Dat is poep. Sorry, Tommy. Hi daar, Sari van die Karoo. Dank je dat jij hierdie video gekeken hebt en geniet het. Moet niet vergeten, geef ons een like, een comment, een share en een subscribe. Dat helpt mij met brood en kracht. En lotto. Goodbye.